Ik had Kuiken deed beloofd dat ik de bak zou schoonmaken, maar ik wou eens even checken, dus dat doe ik nu alvast. Ik heb de bankplaat even aan de kant gedaan. Je kunt zien, kuiken zijn echt smerige beesten. Ze zijn echt, ze maken alles hartstikke vies. Heel snel ook, daarom heb ik die matjes erin, zijn ideaal. En ze zijn makkelijk snel schoon te maken. Maar goed. Even kijken. Nou, deze is er één. Dat is de ene die ik gisteren uit de broedbak heb gehaald met onder andere, toen had hij spreidpootjes. Hij loopt nog steeds niet helemaal stabiel, dus ik ga hem alsnog een elastiekje doen vanmiddag. En een van de gele, hetzelfde verhaal, volgens mij dus deze. Ja, dat is deze. Of, was jij het? Of was jij het? Nee, het waren jullie twee. Het zijn die twee, die grijze en die dingen. Dus die doe ik waarschijnlijk vanmiddag alsnog elastiekjes om ze wel even te helpen. Corrigeren de spreidpootjes. Maar voor nu redden hun zich. Kijk, ze hupsen, ze lopen, ze redden zich. En het zijn er nu heel veel. Wacht even, ik ga ze tellen. De rest doet trouwens allemaal super, zoals je kan zien. Hier nog even een close-up van de grijze die jullie allemaal zo schattig vinden. Als die in de broedbak zitten en nu het allemaal goed doen, dan hebben we twee grijze. Je zag het net al, die ene wordt dezelfde kleur als deze. Maar het is inderdaad een mooi kleurtje. Ik vrees alleen dat dit een haantje is. Dat is niet heel erg, omdat die twee gedumpte hanen weg zijn. Kan ik een van de haantjes van uit deze batch kan ik houden? Ja, deze is wel qua kleur heel mooi. Maar als die helaas grijs wordt, grijs gemêleerd, net zoals die andere, dan niet. Maar we gaan het zien wat hij doet. Wat voor ras het, of wat voor kleur die wordt. En of het een mannetje of een vrouwtje is. Maar het blijft wel een knappetje. Als ik ze nu dus al zoveel hanteer, zo krijg je dus hele tamme kippen zoals je dus bij mij hebt. Ik heb hele tamme kippen. Vorig jaar, die er nu zit, heb ik vorig jaar zelf gefokt. Dus al mijn kippen zijn gewoon super tam, omdat ik ze al vanaf het begin zoveel hanteer en doe. Ze wennen aan mijn stem, ze wennen aan mij, ze wennen aan het oppakken, het vasthouden, noem maar op. Dus dat. Snel weer terug. Ik heb de bak nog niet verschoond, dat doe ik later vandaag. Iedereen er weer onder, iedereen zit er weer onder. Oh, ik kom nog even kijken. In de bak hier zitten er nu dus 14. Dat is best wel veel. Iedereen vraagt elke keer, wat ga je ermee doen? Wat ga je ermee doen? Als alle 14 het overleven, dan gaan ze niet alle 14 blijven. Dat in ieder geval niet, want dat is te veel. Dan ga ik ze gewoon verkopen. Dan zoek ik een nieuw huisje. Maar dat is dus afhankelijk van de kleur, onder andere, en het geslacht. Welke dan blijven, dus dat weet ik nu nog niet. Dat weet ik over een paar weken pas. Een week of 5, 6... Misschien 7, iets later. Er is een bepaalde periode waarin zij hun dons verliezen en een stukje volwassen veren krijgen. En in die korte periode, die paar dagen, kun je zien wie haan en hen is. Als je weet hoe. Dus ja, dat is even afwachten. Ik doe nog wel een update als ik de bak dus schoonmaak. Dan kun je ze allemaal rond zien huppelen. Superlief. Goed, ik had verteld dat ik 3 kuikens met spreidpootjes had. Dat is nu nog maar 1. Helaas zijn de ene... die gele deed zo goed, die heeft zichzelf inderdaad hersteld, die kon de kuikenbak in. En een van deze met spreidpootjes en die grijze waarvan ik al dacht dat het niet zo goed ging, zijn helaas overleden. Dus deze gaan we zijn spreidpootjes nu fixen. Dus daar ben ik nu druk mee bezig. Ik moet eerst weten hoe zijn pootjes moeten staan en welk sticky het handigste is om te gebruiken. Volgens mij is het paardenelastiekje wat ik nu heb qua maat echt perfect. Maar dat moet ik dus even zien als die netjes lief blijft staan. Zo, dus ik heb een kleine constructie gemaakt met het paardenstiekie. Want die was eigenlijk precies lang genoeg. Of kort genoeg eigenlijk. En een tapeje ertussen. Waardoor hij eigenlijk deze constructie nu om zijn pootjes heeft. Dus echt stiekies. Waardoor hij zijn pootjes al bij elkaar moet houden. En waardoor hij dus ineens rechtop kan staan. Want daarvoor viel die de hele tijd om. Nou lees ik verschillende dingen over hoe lang die dingen moeten blijven zitten. Van het weekend, na mijn operatie, check ik sowieso wel even hoe het gaat. Maar hij lijkt nu zich beter te redden. Dus hij is wat mij betreft klaar om in de kuikenbak te gaan. Bij de rest. Ja, dat is wat moeilijker lopen. Moet je van wennen, hè? Kun je eindelijk zo wat eten en drinken. Kom maar, lieverd. Even nog een kleine update. Dat is hem natuurlijk, die zwarte. Kijk, hij blijft al rechtop staan. Hij is iets minder snel als de rest, maar hij heeft al mee leren lopen en bewegen. Kijk, hop, hups, hups. Ik heb wat voer voor ze daar neergegooid, want ze leren natuurlijk van andere kuikens.
Die grijs is super snel. Dus ik heb het gevoel voor ze los daar neergegooid. Wat meel, wat graan. Zodat hij van de andere kuikens kan leren eten. En hij was net al aan het pikken. Dus dat doet hij echt super goed. En nu wordt hij al geaccepteerd dat hij eronder zit. Dus hij zit nu lekker warm. Ik zie hem. En jullie kunnen het niet zien. Wacht even. Even kijken of ik het kan laten zien hoor. Ze zijn daaronder ook allemaal lekker aan het pikken. Waar is mijn beenconstructie? Oh, die zit helemaal achterin nu. Ze zit lekker warm verstopt. Heel goed. Dus ze worden al ondeugend. Ze klimmen overal bovenop. Maar ik heb hem net al wat zien eten. Dus daar ben ik best wel trots op. Dus de constructie is gelukt. De spreidpootjes zijn opgelost. Dat we die andere twee verloren zijn is jammer. Maar we hebben in ieder geval een heleboel. Een aantal weet ik niet eens meer. Een heleboel goede. En deze spreidpootjes wordt helemaal opgelost. Deze gaat redden. Ik wil nog even een hele late kuikenupdate doen. 2:12. Er is net eentje geboren. Een zijdehoentje. Ook nog. Echt net geboren. Hij is echt net uit het ei. Kijk. Ja, I know. Je bent een mooie kleur. En je ziet er actief uit. Je bent echt zilver. Je ziet er super uit. Mooi actief, mooie kleur, mooi geluid. Dus die mag vannacht lekker opdrogen. En als alles goed gaat, kan die morgenochtend kuikenbakken in. Maar hij ziet er tot nu toe actief uit. Een stuk beter als die vorige in ieder geval. Het was in ieder geval één zijdehoentje. Jee. Oh ja, en we hoorden ook nog gepiep uit de andere eieren. Dus er staat nog wel meer op uitkomen nog. Ik maak nu een filmpje en ik maak morgenochtend een filmpje. Omdat ik gewoon even... Als het goed gaat, het verschil wil zien met nu, hoe die nu net geboren is, nog nat en morgen droog. Dus hier komt hij nog een keer nat. Net geboren, helemaal grijs, zilver. Die kleine knappe zilver. Je bent zo'n kleine knappert. Ik ben heel benieuwd hoe je er morgen uitziet als je droog bent. Even een close-up voor een goede glow-up morgen. Hier komt de best transition ever. Glow-up! Dat was een mooie transition, hè? Echte glow-up. Kijk nou hoe schattig die is. Mijn eerste gezonde zijdehoentje. Zilver en hij heeft ook nog altijd zo'n klein kuifje. Zo lief. Dit is ook te schattig om die even te laten zien. Kijk, ze nou allemaal slapen daar tegen het drama met elkaar. Zo lief. Oh, ik heb ze wakker gemaakt. Hoi. Hoi, goedemorgen. Hier ben ik. Ik voel me eigenlijk best wel prima. Ik heb een beetje hoofdpijn hier, zeg maar. En ik sta gewoon strak van de medicatie, dus ik voel verder niks. Maar ik wil eigenlijk even de kuikenupdate doen. Want er zijn er twee geboren weer. Dus dat wou ik gewoon even voor jullie doen, ondanks dat ik hier zo zit. Kijk, er zijn twee kuikentjes uitgekomen vannacht. Die schaaltjes eruit halen van jullie. Waren jullie kruiseieren eigenlijk? Nee. Oh, er staat er nog eentje op uitkomen. We doen gewoon de bak weer dicht. Doei. Dan kunnen opdrogen, kunnen ze de kuikenbak in. In de kuikenbak gaat alles goed. Ik wil de update iets langer maken. Er waren er dus al twee uitgekomen. Daar staat er nog eentje op uitkomen. En daar ligt er nog eentje op uitkomen. Dus er komen er nog wat bij. Ik doe even een hele onverwachte kuikenupdate. Want ik word deze ochtend weer wakker. En ik dacht, hè, alles is verhuisd naar de kuikenbak. Zat er nog eentje zat er in de dingen. Zat er op te drogen. In de kuikenbak gaat alles goed. Hoeveel waren er dan in totaal, joh? In de kuikenbak zaten er 16, dus dat was er best wel veel. Gisteren lag er ineens weer een kuiken in de bronmachine. Denk, oké, nou ja, dan droog jij nog even rustig op. Dan kun jij morgenochtend de kuikenbak in. Maar ik kijk nu, liggen er nu ineens weer twee. Oh ja, ik word nu wel een beetje blauw daaruit trouwens. Maar dat valt alsnog, valt er mee. Kijk. Hallo, kleine kuikentjes. Waarom zijn jullie ineens weer met z'n tweeën? En dus er komt steeds meer uit nog wel, toch wel, zeg maar. Van, er zijn toch een boel eieren die toch, nou ja, later schijnbaar ontwikkeld hebben. En ik weet niet precies waarom, maar
Ik zet ze even in de opdroogbak. Ik heb tegenwoordig een opdroogbak. Zodat het is minder vochtig als in de broodmachine. Moment. In de voerbak. Dus we hebben twee nieuwe die nu lekker liggen te slapen onder de drooglamp. Die kunnen hier even lekker opdrogen. En als ze droog genoeg zijn, kunnen ze de kuikenbak in. Ze waren net goed actief, goed wakker. Ze liggen nu echt heerlijk te tukken onder de warmtelamp. Gewoon om even goed op te drogen. Het is hier minder vochtig als de bak. Dus ik heb ontdekt dat dit beter werkt. Die ene met spreidpootjes. Ik heb net zijn... Waar zit die? Daar in de voerbak. Die. Ik heb net zijn... Spalkjes eraf gehaald. Dus we zijn even aan het kijken hoe die zich nu redt. En of ik dus nieuwe om moet doen of niet. Voordat ik... Maar hij blijft best wel goed staan. We houden hem even in de gaten. En dan of we doen nieuwe spalkjes zoom. Of hij redt zich. Geen idee. Hij piept wel ontevreden. Nou ja, in ieder geval twee nieuwe kuikens als verrassing. Dus dat vond ik wel even leuk om mee te delen. Hallo iedereen, lieve volgers en iedereen die volgt voor de kuikens. Ik wist niet zeker of jullie hun update wilden nadat ze waren uitgekomen. Gisteren werd ik op de hoogte gebracht dat jullie dat wel wilden. En toen heb ik een snelle update gedaan. Maar ik ben nu de bak aan het verschonen, dus ik denk ik doe nu even een update. Ik ben nu de bak van de kleintjes aan het verschonen. En ik wil je even laten zien, voorjaar en kuikens begint. Kuikens zijn echt ontzettend smerige beesten. Ze stinken. Dus het is nu echt fuck weer om ze in huis te hebben eigenlijk. Het kan beter wat warmer zijn, dan kun je ze lekker buiten hebben, maar ze stinken echt heel erg. Ik gebruik dus zindelijkheidsmatjes van de hondjes in hun verblijf. Het is echt ideaal, omdat het goed vocht opneemt en het is gewoon makkelijk schoonmaken, elke dag eigenlijk. Maar ik zal het je even laten zien. Zo ziet dit verblijf er dus nu uit. Ik heb het dus nu losgehaald, maar kuikens zijn echt overal voer, drinken, smeer, poep. Nou ja, ze smeren de boel echt verschrikkelijk onder. Ik heb daaronder dan granten. Het enige wat ik nu hoef te doen is eigenlijk dit ding opvouwen. Kijk, dan is de bak schoon, nieuwe dingen erin en dan nee, is het schoon. Dus dat doe ik heel makkelijk op deze manier. Dit was dus de kleine kuikenbak. Dus dit zijn alle kuikens uit de kleine kuikenbak. Dus we hebben hier het kleine zijdehondje. Of het kleine kuifhondje, waar ik zeker van ben dat zij het kuifhondje is. En deze twijfel ik dus over of het een kuifhondje is of niet. Ook omdat hij al best wel groot is. Maar anders die ook die tekening heeft. En deze hetzelfde verhaal een beetje. Ik twijfel of hij dus een kuifhoertje is. Hij lijkt wel een beetje op de grijs. En hij is ook wat kleiner. Maar ik weet het niet zeker. Ik weet niet meer uit welke eieren die kwamen. Omdat die een beetje verrassing waren. Aan de Brahma's kun je al zien dat ze hun veertjes al beginnen te wisselen. Dat betekent dat ik daaraan straks, hier kan ik zien... Of het een hennetje of een haantje is. Dat is geen 100% garantie. Maar tot nog toe heb ik het altijd goed gegokt. Dus dat betekent dat ik over een week, 1 à 2 weken kan zien of het een hen of een haan is. Maar goed, dit was de kleine kuikenbak. Dus hier zijn ze. Dan ga ik even gauw verder met schoonmaken en dan laat ik zo de grote nog zien. Oh ja, wat ik nog doe met schoonmaken. Nieuw voer natuurlijk. Drinkbakjes schoonmaken. Deze moet ik even opnieuw vullen. Dat is wat ik ongeveer doe met schoonmaken allemaal. Dus dat ga ik nu snel doen en dan door naar de kuikens. Als ik dat heb gedaan, dan laat ik de grote even zien. Hier zijn alle kuikens uit de grote bak. Hier zitten dus ook jullie geliefde grijzen in. Tadaa. Ze zijn moe, dus ik doe ze gauw terug hoor. Oh ja, ik wou nog even laten zien. Ik doe altijd wat appelazijn door het water heen van de kuikens. Of wat appelazijn of een klein beetje multivitamine. Gewoon appelazijn, het is gewoon goed voor ze. Het is gewoon een vitamine. Voor alle kippen trouwens. En ze vinden het lekker. Ze zijn allemaal drinken. Zo, alles is weer schoon. Welterusten kipjes. Op deze manier vragen vind ik helemaal niet erg. Want je hebt gelijk, het is een tijdje geleden. Het zit me lichamelijk even niet mee. Al een paar dagen niet. Vandaag is ook nog de ergste dag. Maar ik heb hulp. En zij heeft geregeld dat ik even een kuikenupdate voor jullie kan doen. Dus hier komen de kuikens uit de kleine batch. Dus de kleine kuikens. Ze zijn heel erg gegroeid. Hier ging het geluid ineens uit. Ik weet niet waarom. Sorry, het geluid komt ook zo weer terug. Maar dit was dus de grote bak met de grote kuikens. Met die grote grijze favoriet ook. Het geluid komt zo weer terug. We zijn nu ook op de leeftijd dat ik je kan vertellen of het een hennetje of een haantje wordt. De hennetjes, dit is bijvoorbeeld, dit wordt 100% zeker weten een hennetje. Die veertjes die je daar ziet, deze om precies te zijn, die.
Zij heeft ze al. En de haantjes zullen daar dus kale bultjes hebben nu. Dit wordt, wat ik al voorspeld had, ik wist het, dit wordt een haantje. Deze heeft daar nog geen veertjes. Dat had ik al voorspeld. Eén haantje mag ook blijven. En het ligt een beetje aan welke kleur deze natuurlijk wordt. Maar dit wordt inderdaad een haantje. Dus ik kan je nu vertellen welke hennetjes haantjes worden. Ga ik niet nu doen. Daar heb ik te weinig tijd voor. En ik voel me echt niet goed. Maar voor de volgende keer. Hennetje, hennetje, hennetje. Ik heb haantje, hennetje, haantje. Kan ik nog niet zien. Dus wat dat betreft is het al wel... Heb ik wel heel veel geluk en weer heel veel hennetjes. Had ik vorige broedseizoen ook trouwens. Ik stop deze nu, zodat jullie zometeen de grote kuikens, ook nog kunnen zien. Want ze groeien hard hoor, kijk maar. Ze groeien echt hard. Maar dit is jullie grijze favoriet in ieder geval. Dus nu komt de rest zometeen. Ik heb een klein foutje gemaakt. Dit was de grote kuikenbak. Dit was de grote bak. Nu komen de kleine kuikens. Mijn fout, sorry. Ik heb ze omgedraaid. Qua schoonmaak, sorry. Maar dit waren de grote kuikens. De grote kuikens. Nu komen de kleine kuikens. Nu komen de kleintjes, ja? Ik wist het ook, want die grijze haan die zit gewoon bij de grote bak in. Dus ik had het ook kunnen weten. De. Maar nu komen dus de kleine kuikens. Dat zijn er meer. Oh, en daar zit ook dat zijdehondje bij. Hier is dus de kleine kuikenbak. Dit is, zoals jullie weten, mijn enigste zijdehondje. Maar die ene waarover wij twijfelden, die kan ook nog steeds. Want qua maat blijven ze wel een beetje hetzelfde. De rest is gewoon allemaal Brahma. Maar ook hier heb ik twee haantjes gezien net, de rest hennetjes. En hier zitten ook nog wat jonkies in die wat later zijn uitgekomen. Dus waarover ik nog een beetje twijfel. Sorry dat ik dat bij de kat deed, maar hij zat bij de keuken. Dus dat mogen we niet hebben. Dus hier zitten ook wel nog wat jongeren in. Dus dat is wat moeilijker te zien allemaal nog. Dus deze moet... Kijk, bijvoorbeeld dat is al duidelijk een hen. Maar de rest is een beetje lastiger te zien nog. Maar goed, dit was dus de update. Dit waren alle kuikens.